Weidevogels, dat is eigenlijk een zeer gevarieerde groep van vogels. Dat zijn zowel waadvogels, stellopers dus, eenden, maar ook een aantal zangvogels, zoals de vellieuwerik en de graspieper. Nu, ze hebben één gemeenschappelijk kenmerk waarom dat we ze weidevogels noemen. Weide, grasland, is voor hen een onvervangbaar broedbiotoop. Dat is ten eerste rust. Ten tweede een voldoende hoog waterpeil. En dan, nagelang de soorten, meer gediversifieerd. Ze hebben grote ruimte nodig, visueel. Ze staan altijd op de uitkijk. Ze zijn grondbroeders in een open landschap. Dus ze moeten alles kunnen in de gaten houden. Ze moeten voldoende voedsel hebben. Voor waadvogels zijn dat bodemfauna, wormen. Het is een zachte bodem. En om een grasland met voldoende kruinen te hebben, mag het niet te zwaar bemest worden. Wij werken daarvoor samen met de lokale landbouwers, die weiden en de hooilanden nog gratis kunnen gebruiken. En een tweede, heel belangrijk punt, de weiden worden ook gebruikt voor het vee te laten opgrazen. Dat vee mag niet te vroeg op de weiden, omdat ze anders te veel nesten vertrappelen en jonge weidevogels vertrappelen. Het allerbelangrijkste voor weidevogels is een voldoende hoog waterpeil. Dus ze hebben dat nodig, want als de bodem uitdroogt, zeker in de polder, dat is klei. Die klei wordt zo hard als beton en de vogels kunnen hun voedsel niet meer hebben. Het beheer gebeurt door drie groepen mensen, ga ik maar zeggen. Ten eerste de vrijwilligers. Wij doen de kleine karweitjes, wij volgen ook het beheer op. Wij onderhouden de contacten met de landbouwers. De tweede groep zijn dan de professionele mensen van Natuurpunt, de arbeidersploegen met groot materiaal, kranen. De slootjes moeten uitgediept worden, de poelen moeten onderhouden worden. Afsluitingen geplaatst. Dat zijn de professionele arbeiders, de ploegen van Natuurpunt. En dan uiteraard de derde groep, niet de onbelangrijkste, dat zijn onze partners, dat zijn de landbouwers. Er zijn er voor het moment 54 die met ons meewerken, in ruil voor een aangepast beheer.